Stunt man, hoe zit dat? Dan gaan we daar te fietsen. Je moest die laten vallen, gast. Nee joh, de pijn op steen zo. Stunt man, ah! Stunt. Veel. Hey. Er is niks gebeurd. Ik zie je onderbroek. En de blauwe onderbroek aan met witte streep. Shit. Dat was gewoon die elastiek. Voor de rest is die niks wit. Waarom zei ik dat? Hij gaat fietsen. En die merk zit op zijn fiets. En hij gaat en... Hij valt op het gras. Er valt nog op de kip los. Dum dum dum. Die kip mag los. Ja. Die ga ik pakken. We doen ook veels en we doen zo alsof we zo in het weiland zitten. Sst, cameraman. Ik ga hem pakken. Krijgt hem. Wat gaat hij doen? Jongens, we hebben nog 3 minuten. Zoek maar gewoon, stop je niet mee. Ik weet niet hoe fucking snel. Die welke? Kijk. Kijk in de Gewoon camera. bezig, gewoon bezig. Kijk in de camera. Hier. Ze is te snel voor ons. Wacht eens even, ik kijk hoe lang nog. Zo even, stop even. Minute. Die moet zo opnemen, denk ik. Nee. Eigenlijk is het zo. 3. Oké. 3 minuten. Wow, hebben we nog... Oh, fuck. Scheiße. Oké, nu gaan we de veels verder opnemen. Het is niet naar de camera, maar naar jou. Joh, film te goed. Take 2. Action. Neemt je morgen nu die headset mee? En dan check. Ma. En. Nee, het is tunnen. Ik zeg. En is je wel, hè? Hoe was het einde?